kleine kaartjes onderstond. Ik heb je laten voorstellen. We zaten nog 300 dagen uit. Ik met Marije, door stilste jonkje krijgen. Daarom ga ik mijn stoot, Marije genoeg. En dan nou, een hele volle vakantie, hè? Want ik ben er boven, ja? Ja. Nee! Ja. En ik ga er echt ik ben heel gelukkig van Oost-West. En we kunnen ook heel goed schaatsen. Maar ja, we kunnen ook, het is mij niet alweer de vakantie voorbij. Dus dat is wel heel erg jammer. En ja, dat weer eigenlijk was een beetje.